Morgen jullie, ik hoop jullie zo right worden. Nee, als we daar uw opstanding van onze Heer Jezus Christus. Nou, die ding wat je moet verstaan is, die Heer het opgestaan. Wie dat is opstaan? Opstaan is standing up. Opstaan is opstaan. En dan die purpose doen waarvoor Jezus dan geskapen is. Nou, baie van ons leer nog. Die ons leer, daar was niet waardeer wordt nie. Ay, nou trap ik weer op toe en nou gaan die mensen met je aangevangen. En jij leert, terwijl Jezus opgestaan heeft, leert jij in diezelfde situatie, waar je al voor 10 jaar is, voor 20 jaar is, voor 5 jaar is, je blij ook zegt, ik ga. Nee, ik ga hem los. Nee, ik ga vergeet van die ding. Nee, ik ga vergeet van die ding wat met mij gebeurt. Ik ga opstaan en voelen. Jij leert nog. Jij hebt nog niet opgestaan. Nie. Ja, je hebt die goed begraven wat je ziel gemaakt hebt. Maar je hebt die van die begraafplaats afgelopen om voren te bewegen. Jij is nog steeds bij die kruis. Jij hebt nog niet beweeg van die kruis af. Nee, je hebt begraven, je hebt gezegd, je is klaar. Maar je hebt niet let go niet. Je hebt gezegd, I am done. Ik is finito. Ik wil niks te doen. Maar je hebt die let go niet. Je hebt die gelost niet. Jij is nog daar bezig. Bij die begrafenisdienst. Stap weg. En moet nooit weer terugkijken. Staan op. Jij zit nog op die krat bij die begraafplaats. Staan op en beweeg. Let go en let God. Jij is nog bezig om zelf goed uit te figure. Jij kan niet. Jij kan niet. Kom, ik vertel jullie iets. Ik heb omtrent amper een jaar geleden, 2 jaar geleden terug, en ik besluit om dingen zelf te regelen. Toen bevond ik mezelf in een situatie waar ik mezelf wou hangen, omdat ik gedacht had, ik kan zelf een ding uitzoeken. Ja, nee, volgens was ik op een plek waar ik mezelf gevonden heb, op een plek waar ik zelfmoord wil plegen, omdat ik niet meer die ding kon hanteren. Want weet je wat de Heer gaat doen? Hij heeft van mij gezegd, doen jij dan wat jij wil doen. Jij wil mos nou niet mij helpen en zo doen jouw doener. Wie is doenische? Toen vond ik mezelf aan een hangerige situatie. Dank je Heer, is het zijn nieuwste lied. Want ik kon mijn gewicht dragen. Anders was ik nog vanmorgen een wijle. Maar de ernst van die story is, allow die toelaatbare wil van God om jou vrij te maken van die dingen waaraan jij vasthoudt. Sommige keren heeft de Heer jou toelaatbare wil. Sê, laat u wil geschied. It is done. It is finished. Toen op die kruis was het gezegd, Heere, it is done. It is finished. Finito. Maar jij zit nog. Na it is done. Staan op en beweeg. Je maakt jezelf vastmaker. Je maakt jezelf vast. Dan wil je weer zeggen, je is getoren. Je maakt jezelf vast. En je blijft zitten. En die ding waar jij voor een jaar weer, die moet niet weer zien. 50.000 waarschuwings gekregen. Maar alle verstaan niet. Alles zal je verstaan niet. Kijk, ik meen nog maar. Kijk, ons komt nog al baie lang. En kijk, ik meen nog maar. Mijn maat van mij moest geboren. Zo, ik kan niet let go. Hey! Jouw ma zit hier ook om jij niet kan bewegen. Because jouw ma zoekt je die beste van jou niet. Jouw pa zit hier om jij niet bewegen. Because hij zoekt je die beste van jou niet. Maar hij moet beter wees, maar niet beter als hij niet. Jouw zuster alle vallie. Beweeg. Van bloed van mij, dat was alle wat je zo zit te vasthouden. Jouw eigen hond ben je die zeerste. Let go, staan op en word verlicht. Prijs die Heer, amen. Wees God, daar gaan jullie net een beetje gevaarlijk in seks liggen. Ik hoor jullie geziende zondag, geniet die laatste saus van die vis en moet jullie schuld betalen volgende oorbij.